Welkom bij Rijnmond. Kop van Zuid krijgt keerlus voor trams. Zodat de trams kunnen keren voor de Erasmusbrug. En dat is vooral belangrijk bij grote evenementen. Want dan kunnen we met hetzelfde hoeveelheid trams kunnen we meer mensen vervoeren, bijvoorbeeld naar het Feyenoordstadion. Vlaardingers op de bres voor behoud stadsboerderij. Bij de vorige bezuinigingsronde in 2013-2014 de kinderboerderij al behoorlijk hard geraakt is. Nu is de stadsboerderij opgericht. Ja, dat hebben ze echt zo ontzettend goed gedaan. En dan denk ik, ja, dan mag er ook wel een beetje waardering zijn. En deze Barendrechtse tiener is opnieuw een van de beste van Nederland. Met deze strip heb ik in mijn leeftijdscategorie het NK stripteken gewonnen. Morgenochtend af en toe zon en droog in de middag. Dan gaat het van het zuidwesten uit regenen. Het wordt 12 of 13 graden en er waait een stevige zuidwestenwind. Nou, hoe dat de rest van deze week verder gaat, dat kunt u nalezen op Rijnmond.nl. Welkom bij Rijnmond. Ja, we leven natuurlijk in een beetje een vreemde tijd. Een tijd waarin het toch wel moeilijk is om positief te blijven voor veel mensen. Want ik bedoel, komen er strengere maatregelen aan? En als dit zo is, gaan we dan weer een volledige lockdown, ja of nee? Allemaal vraagstukken die niet heel bevorderlijk zijn voor de gemoedsrust. En daarbovenop is ook de wintertijd ingegaan. En gaan we een tijd tegemoet met koud en guur weer. Ja, in Rotterdam ga ik eens kijken hoe mensen zich voelen vandaag. Nou, het is heel moeilijk, ja. Ja, je moet het ermee doen en je wordt er niet vrolijker van allemaal, dat klopt. I'm great. You too, I hope. A little, how do you stay positive? Because I created the positive. Yeah, because I was a long sick. I'm healthy now. Every day I appreciate it more. Ik vind het persoonlijk, ik zou het heerlijk vinden als het weer normaal wordt en gelukkig schijnt de zon. Het is opwekkend. Want als het somber weer is, is het helemaal benauwd. En ik geloof dat het een orde van God is over heel de wereld. Waarom zou God dit met ons willen doen dan? Omdat wij niet leven naar zijn wet en naar zijn 10 geboden. En daar geloof ik in. Hoe zit het met jou? Kan je jezelf een beetje positief houden? Jawel, jawel. Ik ga af en toe wel eens naar buiten. Maar meestal zit ik ook gewoon binnen. Doe mijn eigen ding doen, meestal. Ja, voel jij je helemaal niet zo lekker? Dit zijn tips om uit die negatieve spiraal te komen. Probeer te genieten van de dingen die nog wel mogelijk zijn. Zoals vandaag lekker een eind gaan wandelen in de zon. Kijk naar de bomen die mooi verkleuren. Ga naar het Kralingse Bos toe of het Zuiderpark. En geniet van de dingen die je nog wel kunt doen. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Want voor de rest is het inderdaad nogal deprimerend, ja. Hoe probeert u zichzelf dan toch op te peppen en toch een beetje positief te blijven? In de Bijbel te lezen. In de Bijbel te lezen. Dat is mijn troost. Zorg gewoon voor een goede hobby, eigenlijk. En dat is hem. Dus noods bel je wat vrienden of ga je lekker video bellen. Kijken naar wat leuke kattenfilmpjes. Denk je dat het belangrijk is een omgeving hebben die positief is om zelf ook positief te blijven? Ja, je moet wel mee, want je kan natuurlijk in een omgeving zitten waar iedereen alleen maar zit te klagen. Van oh, wat erg en dit, al die clichés die dan voorbij gaan komen. Je moet wel een beetje, weet je, het is nou eenmaal zo. Deal with it. Ja. Ik ben ook langs geweest bij een therapeut vandaag die nog aanvullende tips heeft. Deze kun je vinden op Rijnmond.nl of in onze gratis Rijnmond-app. Het is een lang gekoesterde wens van de RET en het kost zo'n 6 miljoen euro. Rond het Wilhelminaplein in Rotterdam liggen de straten open voor de aanleg van een keerlus voor trams. Hier wordt een keerlus aangelegd, eigenlijk een lus rond de gebouwen achter ons. Zodat de trams kunnen keren voor de Erasmusbrug. En dat is vooral belangrijk bij grote evenementen. Want dan kunnen we met hetzelfde hoeveelheid trams kunnen we meer mensen vervoeren. Bijvoorbeeld naar het Feyenoordstadion. Kun je dus mensen met de metro bij Wilhelminaplein laten uitstappen. En dan de tram nemen naar het stadion. Maar die keerlus die zorgt dat Rotterdam bereikbaar blijft. Want op het moment dat er iets is, grote evenementen of een Erasmusbrug staat open, dan kun je gewoon niet genoeg al die trams kwijt. En nu kunnen ze een rondje rijden, waardoor ze meteen weer inzetbaar zijn. Tegelijk wordt ook een stuk spoor vervangen. Oud spoor, want er moet hier een wissel bij, dat ligt hier achter ons. En vandaag wordt het laatste stukje spoor ingehezen. En daarmee is het weer verbonden met elkaar. Ja, er moet nog heel veel worden afgemaakt, maar dat is wel weer een belangrijke mijlpaal. Als het nu toch open moet voor die keerlus, pakken we meteen de wegen aan, maken we het meteen groener. Zorgen we dat op de Postumalaan de auto's van 2x2 naar 2x1 gaan. En waarmee weer meer ruimte voor de fietsers komt en meer ruimte voor groen. Het eerste kwartaal van 2021 is het voor de tram helemaal klaar. Eerder kunnen de trams alweer gewoon tussen Noord en Zuid rijden. Maar dan kunnen we de keerlus gaan gebruiken. En dat is de planning.
kunnen zonder geld kunnen we de dieren niet voeren. Kunnen we de dierenarts niet betalen. Kunnen we het stro op de grond, het hooi in de hooirijf niet betalen. Dus ja, daar houdt het echt op voor ons. Dus je wil die dieren toch ook gewoon een fijn leven bieden. En als ze ziek zijn, dan wil je ook de dierenarts kunnen bellen. En gewoon goede kwaliteit voer voeren. Dus daar houdt het voor ons helaas op. Donkere wolken boven stadsboerderij Holywood in Vlaardingen. De gemeente moet fors bezuinigen en wil de jaarlijkse subsidie van zo'n 80.000 euro intrekken. De lokale politiek komt in actie en er is inmiddels een petitie gestart. Nou, ik was geschokt. Ik wist eigenlijk niet zo goed hoe ik moest reageren. Maar dat komt later. Dan krijg je eigenlijk pas de paniek van oh, wat dan? En wat moeten we nu? En waar moeten die dieren naartoe? En wat gaat er allemaal gebeuren? En ja, uiteraard uit natuurlijke reactie ga je eerst van het ergste uit. Oh, en het is allemaal klaar. En dus ja, en de vrijwilligers allemaal op de hoogte brengen, die vonden het natuurlijk ook allemaal ontzettend erg. En ja, het is gewoon allemaal heel verdrietig. Dus ja, we blijven nu gewoon positief. En we hopen uiteraard dat het gewoon nog goed komt. Ja, ik had deze echt niet aanzien komen. Nee. Klopt. En dat komt vooral omdat bij de vorige bezuinigingsronde in 2013-2014 de kinderboerderij al behoorlijk hard geraakt is. Nu is de stadsboerderij opgericht. Ja, dat hebben ze echt zo ontzettend goed gedaan. En dan denk ik, ja, dan mag er ook wel een beetje waardering zijn. En dan nu weer die bezuinigingsslag daar. Nee, had ik niet aan zien komen. Bijna 3000 mensen hebben de petitie getekend. Dat betekent dat het leeft in Vlaardingen. Dat betekent ook dat je veel draagkracht hebt. En dat je van daaruit ook kan kijken naar wat zijn de andere mogelijkheden. Ja, wij zijn met de fractie op zoek in de begroting naar geld. Om het op een andere manier te gaan financieren. Dus ergens anders het geld vandaan te halen. Daar hebben we al wel wat ideeën voor. Maar ja, dat gaat natuurlijk weer ergens anders pijn doen. Dus ja, dat gaan we inbrengen middels een amendement in de raadsvergadering van de begroting. En dan hopen dat meer dan de helft voorstemt. Ja, het is echt ontzettend hartverwarmend hoeveel mensen er zich druk om maken om de boerderij. Er zijn mensen die hier naartoe komen en er graag over willen praten. Die schieten mij dan aan van, joh, hoe kan dat nou? En de telefoon die staat roodgroeiend. En we krijgen zoveel berichtjes ook via Facebook en reacties. En als ik op onze Facebookpagina iets plaats van, joh, willen jullie dit delen? Dan wordt het gelijk 150 keer gedeeld. En dus dat is echt hartverwarmend om te zien. Wat zijn de 50 belangrijkste mensen en momenten uit de geschiedenis van deze stad, Dordrecht? Daar is een speciale lijst van samengesteld, de kanon van Dordrecht. Ja, deze broers staan natuurlijk hoog genoteerd, Johan en Cornelis de Wit. En dan deze, de geboorteplek van schilder Albert Cuyp. En nee, dat is geen weekmarkt in Amsterdam, maar een wereldberoemde 100% Dordtenaar. En dan hebben we het nog niet eens gehad over de uitvinding van een Dordtse slagersknecht, de frikandel. Nu mochten de Dordtenaren zelf ook stemmen op wat zij belangrijk vinden in de geschiedenis van hun stad. En die uitslag is nu bekend, met stip op 1 de scheepvaart. Kunt u zich een leven voorstellen volledig op het land? Nee. Nee, dat zou niet goed gaan. Trekte iedere dag. Ik ga er hier bijna iedere middag hier naartoe. Dus morgens een beetje huishoudelijk werk natuurlijk, nou ik alleen sta. En 's middags ben ik hier altijd bezig. En dan komen er ook een hoop mensen een praatje maken. En dan laat ik die motor eens draaien, want dat vinden ze prachtig. Want niet dat ik dat nou heb, maar het is toch wel een stukje antiek van 1933. Dan zal ik eens even kijken. Kind kennen was doen. De Dordtse bevolking kiest de scheepvaart op nummer 1. Was u verrast? Nee, volledig terecht. Ik was een van de eerste, denk ik, die ook per mail gereageerd hebt. Heel Dordrecht is gebouwd door de binnenvaart. Ook veel verdiend aan de binnenvaart, want wij moesten steeds tol betalen aan de gemeente Dordrecht. Dus zonder scheepvaart was Dordrecht nooit zo groot en zo rijk geworden eigenlijk? Ik denk dat het nog een dorp was geweest, ja. Waar de Dordtenaren ook massaal op stemden hier in deze stad is de ontwikkeling van het voetbal. En dit is een van de oudste bouwwerken, dit stadion, waar ooit betaald voetbal gespeeld is in Nederland. En meneer Voorn, belangrijke plek uit uw jeugd, hè? Ja, inderdaad. Ja, ik was 5 jaar toen ik voor het eerst hier kwam. Meestal zaten we daar achteraan, zat ik dan altijd, en dan helemaal bovenin. Als u eraan terugdenkt, hè, is het een mooie jeugdherinnering? Ja, ja. Anders zal ik ook niet zo lang hier geweest zijn. En nog steeds. Want hoe lang bent u al lid? 73 jaar. Nou was dit, zeg maar hier in het midden, was vroeger een voetbalveld. Dit was het en voetbalveld. En u zag de grote zag u spelen, de ja. Toptijd. Ja.
Ja, toen de tijd alle grijpjes natuurlijk. En ja, noem ze allemaal maar op die er al waren. Ja, en toen speelde je natuurlijk ook gewoon tegen alle topclubs die nou Feyenoord, Ajax, PSV, noem alles maar op. Het waren tot en met afgelopen weekend bijzondere dagen voor Hindoes. Ze vierden namelijk Navratri. Dat gebeurde bijvoorbeeld in de tempel Sri Maheshwar Dham in Rotterdam-Zuid. Dat is een hele belangrijke periode van 9 dagen. Wij vieren dit 2 keer per jaar. En de periode van tussen oktober en september-oktober dan. Dat is een hele belangrijke periode van de 9 vormen van Ma Durga. Dat is de goddelijke vrouwelijke energie. En zij komt dan in 9 gedaantes. En elke dag vieren we dan een gedaante van haar door middel van vereringen en offers brengen we en gebeden. Tijdens Navratri bezinnen we ons mentaal, fysiek, in onze gedachten dat we het goede blijven doen. En dit is een periode van bezinning en ook een periode om te bidden, om kracht te krijgen naar de overgang van het weer, van de zomer naar de winter. En dan weer van de winter naar de zomer toe. Ook deze tempel kent beperkingen voor bijeenkomsten door corona. Ondanks dat wilde de priester deze viering door laten gaan. De behoefte is heel erg groot. We hebben de periode afgelopen eerste golf zijn alle tempels gesloten geweest. Ook op advies van de Hindoeraad. Maar er was een leegte bij de personen. Bij deze hebben we getracht van laten we proberen hetgeen wat mensen tekortkomen en de RIVM-regels in acht nemend, laten we proberen toch het mogelijke te maken. Hoi, ik ben Bowen. Ik ben 17 jaar. Ik kom uit Barendrecht. En met deze strip heb ik in mijn leeftijdscategorie het NK stripteken gewonnen. Het was flink zweten voor Bowen. Samen met 14 medefinalisten streed hij voor het Nederlands kampioenschap striptekenen. En dat gewoon op de iPad vanuit zijn eigen slaapkamer. Want door de coronacrisis was het kampioenschap dit jaar digitaal. Normaal dan zitten we op een beurs, een stripboekenbeurs. En dan zitten gewoon allemaal van die tafeltjes. En dan zitten daarboven zitten allemaal mensen te kijken. Dus het was nu wel even anders, ja. En ja, nu kregen we gewoon een thema te horen. Dat was dan dat we moesten zich op een filmset moesten zich afspelen. Ja, toen ben ik eerst dus, ging ik eerst even nadenken van oké, wat wil ik nou precies doen? En daarna ben ik schetsen gaan maken. Want natuurlijk, je kan wel ideeën in je hoofd hebben, maar dan moet ik het even op papier zetten, weet je. Dat je even kijkt van oké, hoe gaan we dit aanpakken, weet je wel. En toen ben ik vervolgens, heb ik echt een mooie schets gemaakt. En daarna heb ik een soort foto gemaakt en toen ben ik het digitaal gaan overtrekken en inkleuren. Voor Bowen is het zijn tweede Nederlandse titel, want in 2017 won hij voor het eerst in zijn leeftijdscategorie. Al van jongs af aan is de Barendrechter met tekenen bezig en heeft hij een voorliefde voor stripverhalen. Ja, dus het tekenen is natuurlijk gewoon leuk, want je kan iets creëren, weet je wel, wat je eigen is. En vooral bij strip specifiek vond ik, je kon echt een soort verhaal vertellen, weet je wel. En dat vond ik ook wel leuk. Dit was Welkom bij Rijnmond. Je kan zo meteen kijken naar FC Rijnmond. Ik wens je nog een hele fijne dag en tot snel. Voor meer verhalen en nieuws uit de regio, kijk op rijnmond.nl of in de Rijnmond-app.